Hoe ging de eerste show? Ja, ik vond het in elk geval, of wij vonden het in elk geval ontzettend leuk om die show mee te maken. De dans aan zich was een hele leuke dans, liep niet vlekkeloos, maar het spetterde er wel vanaf. En we hebben enorm veel reacties gekregen, positief gelukkig. En we hebben daarom ook heel veel zin om de volgende dans op de vloer te leggen en te laten zien dat we ondanks de korte tijd toch weer een hele mooie en leuke dans kunnen neerzetten. Ik ben om. Ik zit op het puntje van mijn stoel. Wat een mooie punten, lekkere binnenkomer. Maar wij gaan de dans doen van wij noemen het al, wij hebben gekscherend gezegd, van de papa's en de mama's, van opa's en oma's. Foxtrot met een stukje swingfox erin. En dat is enorm leuk om te doen. Loopt ook, moet ik zeggen, past bij mij wat makkelijker dan de vorige dans. Dus ik heb daar ook echt ook heel veel lol in. En ja goed, wat het zal worden, weet ik niet, maar volgens mij gaat het wel goed. Vooral een hele leuke en hele gezellige dans. Ja. Ik vind het heel erg leuk om te dansen, dus of dat een blijvertje wordt, dat weet ik nog niet. Maar het is mij enorm meegevallen. Ik denk ook dat Charlotte echt alles uit de kast gehaald heeft om mij 2 dansen op de vloer neer te leggen. Groot compliment daarvoor, want dat is natuurlijk niet het allermakkelijkste. Maar ik vond het enorm leuk om daaraan mee te doen. En ik ben heel blij dat wij hebben kunnen laten zien dat wie je ook bent en wat je ook doet, en dit programma kunt meedoen. En ik hoop, ook voor mezelf, dat ik daar iets mee kan gaan doen. En wellicht dat we volgend jaar, als de show er weer is, wellicht dat we de openingsdans kunnen doen. Wie weet. Met de swingfox op Anyone for You zijn hier voor Barlo Ruud en Charlotte. Maar Ruud en Charlotte, wat zag dat er heerlijk uit. Ik vond het gewoon helemaal gezellig. Ik werd er helemaal blij van. Volgens mij moet jij nog even op adem komen. Ik vraag eerst even aan Charlotte hoe het gegaan is. Dat is natuurlijk ook helemaal de bedoeling van de Foxtrot. Het is gewoon een hele gezellige, een beetje een cafédans.
Beetje een uitgestorven dans, helaas. Maar hopelijk komt hij nu wat meer terug. Nou, ik vond het er niet uitgestorven uitzien, hoor. Het ging er lekker aan toe, toch? Ja, was geweldig. Echt. Als je hier mag dansen, in die korte tijd wat we neergezet hebben, in deze show, in deze opzet. Ja, echt, we zijn bevoorrecht. Meen ik serieus. Geweldig. Dankjewel. Ah, mooie woorden. Ja, en dan de aftrap van deze avond. Ja, Nick, jij als juryvoorzitter ga ik jou toch echt aankijken. Met alle plezier. Het is wederzijds. Ja, Ruud, carnavalstijd, drukke tijd voor jou. Heel slim dat jij die kroegendansen, zo noemen ze het eigenlijk, genomen hebt. Er kan eigenlijk heel weinig in misgaan. Jouw spontaniteit, jouw uitstraling en het aantal stemmers wat we binnen hebben gekregen van het publiek, heeft je natuurlijk ook doorslag gegeven. Hè? Het is niet alleen maar fine-tunen en perfecte pasjes, perfecte houding. Het is ook hoe het publiek reageert op jou. En mede daardoor ben je dus in die finale gekomen. Ja, dat is als je die bevestiging krijgt vanuit het publiek, dan die bevestiging dat je dan wat je doet, hoe je leven staat en wat je er allemaal voor doet, dat is fantastisch. Dat is echt geweldig. Dus iedereen, ook namens Charlotte, geweldig. Dank je wel. Nou Monique, ik zag jou ook genieten. Want volgens mij kun je het knuffelimago van Ruud en Charlotte zeker bevestigen, of niet? Ja, helemaal. Want ik zie hoeveel lol jullie allebei hebben. En vooral jij. Je hebt echt zoveel lol, zie ik bij jou. Je gaat zelfs meezingen. En ja, dat straalt gewoon heel erg positiviteit uit. Ik vind dat je het echt heel erg leuk doet. Dankjewel. Ja. Echt. Gelukkig hebben we dat aan ons zitten. En ja, goed, heel fijn. Dus daarom staan we ook hier. Ja, en volgens mij ben je daarin ook heel dankbaar. En dat zie ik in jouw ogen. Ja, zeker. Ja, Dat is ja. absoluut zo. Ja. Mooi. Nou, volgens mij wil Sjoerd in de Green Room ook even van jullie knuffelimago genieten. Hij staat klaar om jullie te knuffelen. Tot in de Green Room. Ja, we staan nu dus in de Green Room voor die lesartiest Wisselbeker. Kijk uit dat je hem niet omstoot, want hij is veel geld waard, Ruud. Ja, jullie hebben dus heel veel stemmen binnengehaald. Ik heb hele campagnes gezien bij mensen. Waar is dat bij jullie vandaan gekomen, die vele stemmen? Nou, aan de eerste plaats ligt dat helemaal aan onszelf. Hoe we zijn, wat we doen. En die gunfactor hebben we enorm benut, natuurlijk. En dat hebben we gedaan via uiteraard social media. En ja, goed, gelukkig heeft dat geleid tot dit gewenste resultaat hier in die finale. Ja, en dat was prachtig, want ik zag jullie dansen en ik zag ook nog af en toe eventjes gepraat worden ondertussen. Ik hoorde de jury zeggen dat er meegezongen werd. Maar werd er ook nog wat bijgestuurd of zo? Of wat was er aan de hand? Nee, dat bijsturen was helemaal niet nodig. Nee, het was echt meezingen, echt het leuk vinden. En ja, goed, dat was het echt vooral, ja. Nou, wat heerlijk. Met deze prachtige carnavals vlinderdas mag jij plaatsnemen in de Green Room en wachten tot die finalist, de winnaar van de finale, bekend gaat worden. Dankjewel, Ruud en Charlotte.